De wedstrijd Art Rocks daagt muzici uit om te componeren, geïnspireerd door bestaande kunstwerken uit 7 toonaangevende Nederlandse musea. Wat zien artiesten in een schilderij? Ik heb een nummer gemaakt geïnspireerd op het werk van Jean-Michel Basquiat. Why is the Sun is echt letterlijk hierop gebaseerd. Ook zeker de tekst, want het gaat over die... Wat doet dit mij? Wat raakt mij? Wat voel ik in mezelf als ik hier naar kijk? Loop even rustig rond en voel waar je moet gaan staan. Je scant als het ware die hele tekening. Jij staat centraal. We zijn bezig met Art Rocks. We zijn liedjes aan het schrijven, geïnspireerd op kunstwerken. Wat voor concept je bedenkt bij dat kunstwerk, dat zetten we om in muziek. Ik ben mensen aan het helpen met het schrijven van liedjes en tips aan het geven. Mijn beste tip die ik gegeven heb, niet denken in blokkades. Freedom of the mind. Freedom of the mind. Op een of andere manier trekt het gewoon heel veel verschillende mensen aan. Er komen wat meer jongeren op af en het is ook heel leuk om te zien hoe zij hier op kunstwerken reageren. Er zijn ook mensen die als passant langskomen, die gewoon op dat moment het museum bezoeken. En die zijn vaak blij verrast. Opeens klinkt de muziek in een museumzaal waar het normaal stil is. En daar reageren mensen goed op, want dan gaan ze dus iets heel bijzonders beleven. Ze krijgen de soundtrack bij dat kunstwerk gepresenteerd. Sophia Dracht. Ik deed mee, ook omdat het echt even een andere ervaring is om echt bij kunst iets te maken. Dat heb ik nog nooit eerder gedaan, wel bij film, maar niet bij een kunstwerk en een schilderij. Dus dat vond ik een leuke uitdaging en ik vond het gewoon te gek om daar een liedje bij te schrijven. Vanavond is de finale van Art Rocks. Ik vind het al zo vet dat we hier mogen staan. Even beseffen dat je op het podium van Paradiso staat ook. Watching you, Romy en Daan. Het is wel super cool natuurlijk in zo'n venue als Paradiso. Ja, vol verwachting, weet je wel. We hebben gewoon vet zin in. En nu is zo'n moment van oké, even chillen hier, even wachten totdat we mogen vlammen straks. Wat blijft er straks overeind in Paradiso? Ik ga letten op de uitvoering, creativiteit en of ze het gevoel van het kunstwerk goed in het muziekstuk kunnen leggen. Maar als je wordt gevangen in de tijd. Ja, ze staan niet voor niks in de finale natuurlijk. Dus de deelnemers staan allemaal met recht in de finale. Maar er kan natuurlijk maar één winnen. De winnaar van de 4e editie van Art Rocks is niemand minder dan, hoe kan het ook anders, Koeska!